Wacht even, we hebben iemand die een bijzondere verbinding heeft met de Zoepkoel. Ja, ik heb verbinding met de Zoepkoel. En wie is er allemaal op de Zoepkoel nu? Ja, iedereen. bedoel- Ja, we missen echt iets hier. Maar er zijn een paar artiesten niet in de Zoepkoel nu. Ja, nee, die komen nu hier. Die komen nu hier. Wat zien jullie er fantastisch uit, dames. Laat het even zien in beeld. Wie heeft jullie gesminkt? Ik heb mezelf gesminkt en ik heb haar gesminkt. Ik heb mijn moeder. Mijn moeder heeft mij gesminkt. Zijn jullie knap daarin, zeg? Wat goed. Hey, en dan gaan jullie volop in de Polonaise? Zeker, zeker. Ik hou jullie in de gaten straks. Als je me kan vinden ergens in het feestgedruis, dan ga ik mee. Is goed. We gaan in. Veel plezier. Nee, dat hoeft ook helemaal niet. Jij wil dat wel. Wat zie je er fantastisch uit. Maar jij ziet eruit alsof je uit Delft komt. Uit Delft. Blauw-wit is het. Ja, Delft blauw. Wie heeft jou zo mooi gesminkt? Ikzelf. Echt waar? En hoe lang heb je erover gedaan? Uurtje. Wat knap. En is tekenen en handvaardigheid ook jouw lievelingsvak? Heb ik niet. Maar denk jij vandaag helemaal niet aan school Nee, waarschijnlijk? natuurlijk niet. Je Nee. wilt gewoon feest vieren. Ja. En neem je dan je vriendinnen mee? Ja. En dan begint de carnaval vandaag. Is 2 keer tweede niet gewoon hetzelfde als 1 keer eerste? Hè? 2? Nee, dan kom je totaal uit op 4. Maar ik snap jouw vraag. Maar nee, dat is natuurlijk niet hetzelfde. Natuurlijk zouden we het heel erg leuk vinden als we gewonnen hadden. Maar we zijn ook heel erg dankbaar dat we al 2 keer tweede zijn mogen worden. Want we zijn pas net 2,5 jaar bezig. En dat is eigenlijk al vrij uniek als je in je eerste jaar mee mag doen aan de finale van het LVK. En het eerste jaar word je vierde. En dan de 2 jaar daarna word je al tweede. Dus daar zijn we eigenlijk heel erg content mee. Overdag, dan is het echt genieten. Mijn dikke bontjas aan die scherpe in weg. Maar ga ik in de kroeg naar binnen, begint het feest, dan werd ik even gek. En dan gukste en dan klotste en dan stonden de roer in bluts. Hebben jullie al vaker opgetreden op een school? Al heel druk, hè? Rob? Ja, echt heel vaak. Ja, want wij waren net in de auto hier naartoe. 2 jaar geleden met Ik Woon Niet Gaan, dat was ons eerste jaar. En toen hebben wij dat liedje gemaakt voor de Pierlazen Venray. En toen, daar huurt er nog bij dat je optredens doet in Venray zelf. En toen hebben wij op die ochtend, die vrijdagochtend, nou zien we hier, maar ik denk dat we toen wel 8 basisscholen hebben gehad. School heb ik gehad ongeveer. En Ja. vorig jaar hebben we ook een paar scholen gedaan. En vandaag zien we, ja natuurlijk het allerleukste middelbare school van Panningen en We Umstreken. hebben een keer het Rijnland die Venray gehad. Ja zeker, maar vandaag is het dan weer hier. Vandaag is En het dat hier. vinden we wel heel erg leuk. Want hier zien we nog nooit Nee. geweest. En straks gaan we nog naar Horst, naar Juverta en we gaan nog naar Tegelen, naar Tegelen. Impuls, dat is ook een school. Ja. Ja, dus we gaan wel allerlei scholen. En dat is hartstikke leuk. Als we vaste lopen stappen helpen in te rijden. Hoeveel zonmachine beginnen te rijden. Ulsbrug en Julie. Het is een gratis en voor niks. Het is permanent gewoon bij de Bouwens, want ook jij hebt een programma van deze vastenavond door bijna een bus verhuren en rondverhuren. Ja, dat hebben we ook gedaan, maar die zijn toch nog net te klein, want er moest maar met 9 personen in zo'n busje. Dat haalt je niet. Ja, we zien met 10, dus we moeten even goed nog eens met 3 maken. Hoe ga je dit zo verder met naar alle optredens en alles wat er gebeurde zal? Ja, dus ik zie het, we beseffen nog steeds niet wat we ons allemaal overkomt. We zien een paar jaar geleden met Gosmiddels kamerui en ja, dat het tot dit gelijk met optredens tot en met, dat is ongelooflijk. Ja, dat is ziek. Dus met de groep, ik heb me vermoed dat we volgend jaar toch nog weer iets van nog terug gaan zien. Dat is wel de bedoeling, ja. Dat is wel de bedoeling, ja. Ja, dat hebben we wel wat leuks. Marco Rensburg. Goedemorgen, Bouwers. Oh god, dit is weer zoiets. Wat is je favoriete vastelovensliedje? Oeh, dat is wel meteen een lastige vraag, hè? Nee, we zullen toch nooit iets van onszelf zeggen. Ik ga voor, denk Prins in Niks? deze, of Josephine of met mijn lepke. Dat is leuk. Daar heb ik echt wel zin in met de vaste lovens. Ik vind Gang nou naar Hoes van, dat is ook een Venlo's nummer, vind ik heel mooi. Maar er zijn eigenlijk heel veel nummers, hè? Is er weer een microfoon? Ja, er zijn heel veel nummers die heel goed zien. Denk ik. Ja. Maar doet je dit soort dingen ook op de show waar dicht werkt? Dat is een hele goede vraag. Nee, eigenlijk niet. Maar ik werk in Deurne, dus dat is net over de grens. En daar hebben ze vandaag wel een Gimpiedag, noemen ze dat. Dus een carnavalsdag. Maar ja, daar kennen ze eigenlijk onze muziek niet zo heel goed. En ja, heel eerlijk, op vrijdagochtend dan staat de bouwscollege in onze agenda. Zo kan ik niet naar school in Deurne.
Wie lang doet je dit, zeg maar, al die liedjes maken en alles? Dat we al schrijven, zeg maar, dat al heel lang eigenlijk. Sinds dat we, denk 16, ik denk een jaar of 15 nou. Ja. Dus, en daarvoor schreef ons mam heel veel en onze oom Peter Paul. Ja. Die zijn nog op de jeugdbondmiddag en dan in het begin van de liedjes in IJsselstein. Dus ja, dat is best wel een tijd. We hebben nu voor de 9e keer de LVK-finale gehaald. Ja. Dus we hopen dat het ons gegund is dat we voor de 11 kunnen gaan, dan hebben we jubileum. Dames, jullie staan hier op de bus te wachten. Ja. En die bus, laat het kaartje even zien, die gaat naar busticket 2026 van het Bouwens naar Remeun. Ja. En ik heb Waar gaan jullie naartoe? Naar Remeun. Dus is dat, hoe heet het ook alweer, de statie? De Scholenverstatie. Hey, is dat een plan van het Bouwens dat jullie dus goedkoper naar Remeun kunnen? Ja, geweldig. Je hebt contact met de Scholenmanifestatie, hè? Hoe staat het ervoor daar? Ja, het staat heel druk daar, hoor ik nu. En nee, alvast voor de poort, dus het is heel druk. Ja. Wie komt er optreden? Ja, heel veel mensen, dat weet ik niet precies. En Komt spontaan heel snel. Beppie Kraft kunt wel. Beppie? En welk liedje is het bekendste van Beppie? Weet ik veel. Ik ben zo verleefd. Hartstikke verleefd. Nee, ik kan niet zeggen. Liederig. Ik ben zo verleefd. Jongens, heel veel plezier. Ik ben niet